Mond weg, ja. Mond weg. Als jij dat soort dingen kun je wel tellen, alleen de uitlaten houden, die af gaan tellen. Echt waar. Maar dat is zo hier wel bereikt? Ja. Ja. Zit ik bij Timo wel? Nee, KBM. Oh, zit ik bij Timo wel? Ook niet zo'n ding. Schakelen wel in de TV erin. Ja, ik ben eruit, ben ik. Ja, dat is een freemium in ieder geval, toch? En ik kom heel nieuw aan. Ik heb er maar ook. Genoeg werken waar we helemaal niks kunnen doen. Nee, dat is waar, dat is waar. Je hebt leuke werkers, heel veel mensen hebben geen werk meer. Precies wie wat doet. Ja, waar zat het? Mond weg, ja. Mond weg.